Dokken met Friesland binnen tijdens de hersentaak. Een heel grote beurs in de Duitse Fulda, maar deze zeecontainer is oorzakoos fysiek in Duitsland aanwezig. De belibbingszeecontainer wordt op het stuit nog inrichten. Dat is het gevoel van de wijsheid, van het smoeken van Dokkum. Het historische, wat natuurlijk ook in de omringende dorpjes is. Maar ook dat je hier op fietsafstand de Wadden, de Elfsteden, de Waddeneilanden niet te vergeten met het strand. En dat unieke UNESCO-werelderfgoed zomaar beleeft. Want Dokkum en Fulda hebben al jaren een steden- en vriendschapsbaan door Bonifatius. Nou, de achterliggende gedachte is dat Hersentaak is een 10-daagse beurs, een gigantisch gebeuren in Fulda. Dat is natuurlijk een grote consumentenbeurs met honderdduizenden mensen naar daar komen. En wij hebben uitgenodigd tot de stad Fulda om daar onze acte de présence te gaan. En we hebben als we dat doen, dan doen we dat goed. Dus hier maar de provincie en met Friesland. Ja, waar we daar een stukje Dokkum, maar ik Friesland belibbing deel zetten. Zodat de mensen daar denken van, hé, misschien maar we daar een zien. Naast toerisme hoop je de gemeente en de provincie echt bedroogheid uitwisselen te kennen. Je investeren, maar je probeert dat uiteindelijk voor het gebied weer rond te krijgen. Eigenlijk hetzelfde als Koningsdijk. Kijk, het zou het beste geervetje. Ja, daar komt het wel op deel. Het is natuurlijk wel even kijk wat oors. Maar het gaat erom dat we ons daar goed zien laten. En van al die honderdduizenden mensen, dat daar nou 1 of 2% van zeggen van het is maar op 5 uur te rieden van Fulda al. Let dus daar ook eens zien. De zee heb ik altijd wel een onttrekkingskracht op Duitsers. De zeecontainer zul je in de toekomst ook op straat in Friesland zien komen kennen. Waar, hoe en wat, dat is nog een verrassing.